Even kijken hier op mijn navigatie. Navigatie, Porningen, ja. Die moet ik hier linksop. Navigatie weer gedaan. Oké, alle handen uitsteken hè. Hoe moet ze in godsnaam beginnen? Tjoe, wat een spullen zeg. Ho, er zit een horst in, dan neem ik me zeker met. Pak me hier in de winkel, oh, dat zal ook wel een winkelwagen zijn. Ja, stapel hier op. Pak met deze wagen, dat is toch prima. Wat vind ik nou, volgens mij zijn het die scherpe prijzen. Ah ja, eens even kijken hier. Ik neem de beker. Oh, dat zijn goede prijzen. Als die prijzen allemaal zo zijn wie hier, oh, dan neem ik een hoop materiaal met. Hoe moet ik nu in godsnaam helemaal op aan? Oh, hier zie ik het. Henry. Dus dan moet ik toch op. Ja. Droeg trummelke. Ja, die is nog, zeg ik, nou, volgens mij zit er nog een vettige hongerboek in. Dan loop maar geweren. Spray. Oh, volgens mij is dat voor onder de arm. Ja, dat is goed. Mevrouw, ook een beetje spray. Dat is voor onder de arm dit. Oh, die erwtensoep van gisteren. Moet toch goed maken, dat is wel goed hier. Maar... Oh, hier heb ze de stoelen gaan. Dat komt goed uit. Oh, dan trekt het alweer een beetje weg. Oh, dat hoort nog wel vol dadelijk. Het plekt een beetje. Goed, binnen 10 minuten toch wel een gebroedde rol closetpapier tegenkomen. Even kijken. Daar. Daar. Dan kom je geen te goed de kaas. Allerhand. Goed de kaas. Maar, daar, ongelooflijk zeg. Hey, kunnen ze dat hier? 3 keer in de week. Voor? Zeker. Voor de verzameling? Voor alles. Voor het verzamelen. Nou, dat is een fijne Sunnische jas is dat. Nou, dat kan ik ook soorten, dus dat nemen we ook nog met. Ik zie onder de kelling. Die even de schoenen lopen, je moet niet hebben. Maar een paar schoenen hebben we voor de vrouw moet ik met een hak, want die moet dan even met een hak zitten. Ja, dat zijn goeie. Die zijn goed scherp. Wat hoor ik hier, wat een gedoe, wat een gerakel hierachter. Even kijken naar het heukje. Hey Ben! En wat doe je hier allemaal? Slopen, Ja? van radio, televisie slopen, computer slopen. Vind je het leuk werk? Ja, dat is het mooiste werk ter wereld wat er bestaat. Oké. Zet er de hamermans op. Juist, ja. Hoi Ben. Wat is dit, een eierafdeling? Dat is de kleierafdeling. Oké. Ja, dat Dus is, de kleier kreeg hier een gans nieuw leven. ik heb er echt heel veel plezier in dat er zo geloof ik, ja. gekocht wordt. Ja. En hoe zeg je met de lakens bezig? De lakens, ja. En Als je meuk zijn kroep gedrongen. Nee, daar heb ik geen tijd voor. Veel succes met die spullen, hè. Dankjewel. Hoi. Ja, maar komt je daar hier, mevrouw? Ik kom hier regelmatig. Regelmatig? Ja, regelmatig. Ja, en zulke specifiek dingen? Ja, ik help met bepaalde dingen andere mensen. Oh, oké. Dus kan krijgen. Dus weer alles voor hergebruik? Wassen en dan geef ik dat aan andere mensen. Zo, ik heb alles bij me, alle handjes. Je hebt nog wel gehad hier, hè? Ja. Maak me eens een prijsje van, hè? Nou, ik zal er een zo'n prijsje maken. Doe maar 10 euro. 10 euro. Alsjeblieft, meid. Dankjewel. Wilt je ook een plastic zak? Ik heb al een kunstgebied met je, dat is erg zat. Zeg maar, doe het gewoon toes bezorgen? Ja, dat ga je. Ja? Oké. Zeg alle handje, ik zie dat je van alles een kringloop, woningontruiming, verpakken van assemblage. Zo, dan kan hij nergens zijn. Roggel, moet een roggel. Oh ja, de roggel. Nergens heen. Er moet een roggel. Zorg dat het veilig thuis kunt bij Jacco. Daar gaan we voor zorgen. Ja, oké, hey, bedankt. Joep.